Ik ben momenteel docent natuurkunde, eerste graad, hier op het Maasmouw College. Ik werk fulltime, dus 5 dagen in de week hier op school. Voornamelijk als docent natuurkunde in de bovenbouw, maar ook in de onderbouw. En naast natuurkunde geef ik ook wetenschapsoriëntatie. Dat is eigenlijk een soort van voorloper van profielwerkstuk aan de 5e klas VWO. En ik begeleid leerlingen bij het schrijven van een profielwerkstuk in de 6 VWO. Buiten lesgeven doe ik hier op school ook nog wat ontwikkeling. Ik zit in de onderzoeksgroep. Ik ontwikkel wetenschapsoriëntatie hier op school. En op de vrijdagmiddag werk ik op de HAN om daar leerlingen te begeleiden bij het schrijven van hun onderzoek binnen de school. Dus om studenten, lerarenopleiding te helpen bij het schrijven van hun onderzoek. Ik heb natuurlijk uiteraard eerst mijn PhD gedaan. 4 jaar lang mee bezig geweest. En eigenlijk in het laatste jaar dacht ik al van, nou, dat onderzoek is toch niet helemaal mijn veld. Nou, ben ik wel achtergekomen dat ik eigen lesgeven wel leuk vind. Ik heb wat werkcolleges begeleid, ook wat lessen mogen geven. Toen ben ik gaan kijken wat is er nog meer mogelijk. En toen bleek dat er via traineeships dat je daar als zij-instroom binnen kunt komen. Daar ben ik toen aangenomen en dat betekende dat ik eigenlijk meteen in het eerste jaar 3 dagen ging lesgeven vanuit een niets. En ik ben na het tweede jaar ben ik eigenlijk hier blijven hangen, 5 dagen docent. Wat me eigenlijk opviel is toen ik hier binnenkwam, is ja, je gaat lesgeven, dus je maakt gewoon je lessen en je gaat gewoon voor de klas staan en je doet je dingetje. Nou, zo makkelijk is het niet. Je bent in het begin echt veel meer bezig met wie ben ik en hoe reageren leerlingen op mij, in plaats van hoe ziet nou een goede les eruit. En zo krijg je dus inderdaad dat er heel veel dingen spelen die je allemaal moet leren kennen voordat je pas aan de slag echt weet hoe het werkt. En ja, na een jaar, anderhalf, had je wel zoiets van, oké, nu zie ik het reilen en zeilen binnen zo'n school, hoe het allemaal werkt, zie ik wel voor me. Dan heb je wel het idee hoe het allemaal zit. Vooral volg je hart. Dus als jouw hart binnen het onderzoek ligt, ga lekker door met onderzoek. Mijn hart lag dus blijkbaar binnen het onderwijs. En als je voor het onderwijs kiest, het is niet zo dat je heel moeilijk het onderwijs binnen kan komen. Er zijn heel veel verschillende mogelijkheden. Er zijn nu heel veel zij-instroomsubsidies om het onderwijs in te komen. Maar het is toch makkelijker dan je denkt om je te laten omscholen richting het onderwijs.